je evenement, party of any other entertainment? Promote je het best in Wat is Gaande? Wat is Gaande is een social media product van DTV Express. Wij komen op jouw gewenste locatie, compleet met cameracrew, en geven jou de gelegenheid live jouw evenement of party te promoten. Contact onze redactie via DTV Express. Goedemiddag, we zijn weer live met een nieuwe aflevering van de Nieuwe Politiek en we zijn aan de Judenbreestraat, waar we dus dan hier gaan praten met een van de heren hier, Patrick. Met hem zullen we gaan praten over de wet. Er komt een wet, dat is al ingediend, de initiatiefwet is ingediend over beëindigen van het lidmaatschap van de volksvertegenwoordigende organen. En meneer Belfort heeft daarop al gereageerd via Star News. Hij geeft aan dat deze wet dus gemaakt wordt of in het leven wordt geroepen om hem uit het parlement te krijgen. Want op het moment zij regering, of tenminste Abob Royeraman, dan moet hij dus dan uit het parlement. Hij gaat daartegen vechten. Maar andere mensen, wie zijn toch trasma ina alibi makandra, ab de mini ook to laboratorium dat hij. En we zijn hier bij Patrick. Amansina, wama zou je tak vaak na ikba. Trouwens, kom actie er, ga je naar een serie? Serie nee, go er. Slap. Slap helemaal. Maar zij denkt dat een probleem, dat slap. San, als ik kan slap. Het beleid schrijft je plein, waar ook toch alles kon diri, je begrijpt. Als man ook komt bij samen, als map en als mij begin lukken kun je eerst toch. Dat nou een probleem. Het beleid schrijft je plein, waar alles aan diri, want olie na, nu bijna na 20 SR die 1 liter olie. Je begrijpt toch? Stroom, water, alles aan op een prijs, brede, alles aan op een prijs. Dus, dat is een probleem met als een koopkracht is dat. Ja. En nu naar Torif Belfort. Kom actie, van je ervaar Belfort, schreef ik persoonlijk, van je ervaar. Belfort, nou een man, nou een fighter, je begrijpt toch? Nou een fighter in het parlement. En tegen dat al waarheid soms, maar nou nog feiten, je begrijpt toch? Dat moet een kruisig hier. Want in Lukut en 2015 kom in 2020. Die Belfort bij Bombel de trama, ama bij boom. Dat we eens komen bij het Bama no boemore, je begrijpt toch? Ja. En Samuel adviseer de man af Abob, je begrijpt toch? We gaan met de man gebruikwijsheid. Met de man gebruikwijsheid in Alassane, je begrijpt? De man praxeri asan sabe met Brazilië een jaar ting. Die de man bete kwika, mi denk 94 de man bete kwika. Da 98 de man wika baka, da a trainer Siko no becha Romario. Want aventak akadrag Romario no be boom. Da amang libro Mario, amagwa wika. Je begrijpt dat de matcha wantra spits edu mundo de matcha. Je begrijpt? En de man lasa wika. En dan moet je Abob met de man gebruikwijsheid in Alassane, je begrijpt toch? Met trama go hier de ma tempo voor Belfort in het parlement. Theo voor Belfort in het parlement, Abob ole schade. Je begrijpt toch? Dan moet je takken voor je, tak gebruikwijsheid in Alassane gebruikwijsheid. Want die Afrikaanse bij Kona Belfort bij de trekker in Paramaribo. Je begrijpt? En moet je takken voor je. No make low maar ik kan je advies. Je begrijpt toch? Want de man zegt advies naar de man, samen de botrok bara de man zegt bepaalde lolo advies. De man zegt je gewoon een boebie trap. If you pour Belfort in een parlement, moet je tak naar een boebie trap, de man zegt je. En Abob Shwaki in een parlement. Mino korim luka hier fractie Abob. De man Shwaki, no een ervaren man de in een parlement die Abob. Na zo'n nieuwkomer. Te luku a fractie voor Feapina Tranga. Te luku a fractie voor MPS Atranga. Maar Abob Shwaki in het parlement. No man no de verdedig Abob in het parlement. If je pour Belfort, dan denk ik a schade op bigiere. Je begrijpt toch? Maar zo maar denk je van eigenlijk Abob naar next naar Belfort, maar Belfort nak de man vreed. Ano tak ama na next naar Belfort. Luku na lekte aan spits. Je begrijpt toch?
wat tranga spits, wins van jabam, wins ama gedrag, moeilijk, maar jabam man van hoe doen. Nal im luko mot akasa moro grat hari, je begrijpt. Nal lekte wan ouders op kotak jap TV boy. Toef de boy fina roefer. Je begrijpt grat hari otaken. Mino denk yo hier de boy. Wins ko tu stroto de ma yogo luko de mana straf oso yo takanga de man tak take mo po verander. Dan ja so katakanga Belfort tak if tak Belfort if e bombol. Daw dry ano para boto no. Je begrijpt toch? U dry ano para boto de stak. Amano bombol umor ma unoan arki. Je begrijpt toch? Wan lek van tak jou no arki mas sede mekte Belfort etaki e juku. Je begrijpt onat amadina parlement. Tamadina parlement uno masortamang. Mamisap sana yer dul jate mo pura may na parlement. Eerste interview sa mo la direct de mo fasamang. Dan na yer dul demang en mi wan takanga forif abob gebruik wij zei no mek ma hier tempo go tek wan low bosloy tak u go mek wan wet pour en Belfort in a parlement moro belangrijk wet def in a kondre tok u mek wan initiatief wet tax man no mak pina in a kondre tok alas mam abon onderdak al u mek wan initiatief tak ala pasi muskav no broko pasi no mak dina kon na desa dat belangrijk maar pour Belfort in a parlement asana no belangrijk want Belfort bu in a parlement je begrijpt toch. Voorzitter Abob gebruik wijsheid. Je begrijpt? Alasan in een wijsheid im handel. No mek ma hier tempo tak pour Belfort. Te yo pour Belfort. Kan je nu inogete maar is tak AI. Ila zo'n belangrijk specifiek. Je begrijpt toch? Wat zou man aantrekken in Paramaribo? No, maar no ano fight on. Look, bijvoorbeeld if Belfort bij de fractie en Abob. Abe moro teranga toch fractieleider Abob. Maar if you go put ja knikkers lek fractieleider. Kima sana erfar. De mo go mee imrokut ak de mo kera we jabun de ma pour Belfort in a parlement. A converse e keur goed direct yere. Direct asana te keur goed wan no na Belfort de lek wan lasgi de ma in a parlement. Da metakanga fori. Mino wan takanga de tramang, wan de tramang na ervaring. Voorzitter Abob gebruik wijsheid. Mino denk je mek Belfort specifiek dan zo. Wat luku initiatiefnemer na meneer Gayadin en contact VAP dus if a wet kom in het parlement de ma behandeling na zeker al naki zeker de mautika wet. Ja dan met takanga voorzitter toch. Nanga de chimap Abob sana ervaring. Utakanga fori uno gwin bubitrep. Gayadin na bubitrep eiset di uno. De man lop Abob je begrijpt toch de man bakate de man pour Belfort in het parlement. Dat je ook een trouwet kiesregeling om een soort sani. Dat je ja, als je het bijna moest komen weinig. Je begrijpt grondconversie. Met takanga voor gebruik wijsheid. No make them allow you na words. Je begrijpt. No make them allow you na bepaalde bubitrep. If je pour Belfort in een parlement na schade giu. Mino korant. Ulas dia na pokik band. If voor je bij gebruik wijsheid toch. If mi bij de Abob voorzitter. Dat eenmaal ulas en die aan poki na parlement, dat mi beetje aan kom baka. Dat de toetra als assembleeleiders abo volk baka die aan poki, mi begi de man tu directeur post. Mek die aan poki be kuin assisting baka. Dat sowieso die aan poki be fadon kuin na parlement. Dat zijn dat im gebruik maar nom tek don mal lek adviseur voor die, mi no kori. De massa el long to you talk. Na so krappenmaker el long to you, e gi low advies. Want de ma brede botrol. Mina gratis advies megi. Je begrijpt? Gebruik wijsheid. No mek de ma ko low yang atorif Belfort. Belfort bundape. If you want chin, win swap chin fi et onduigen. Mino denk yo charen go offer. Yo horen takanga man. Wis amane teki taki. Mam no denk yo potamaga yo pura maini oso potastrati. Te yo pura ma potastrata man na chwer fora moutron. Te yang wap chin ipoten do ruit. Mo poina osa chwer fora moutron je begrijpt toch? Amau de dakloos. En mino wan taki. Luko leka achterbank en Belfort. Ala de mama na Belfort to stem je begrijpt toch? Dat die in contact anga unu. En gala na unu ben meka wet if Belfort moest in het parlement of amanom tang. Na upoten dape toch? Na unu potama dape. Je begrijpt? Ino gama posba. I drai margo gama nu. Nu we drai chucha gama pura in het parlement. Fori metakanga yu. Ano latete. Abotof abob no sungu ete. Abotof abob no baster ete. Maar if you do this na Belfort, na achterban idoere voor je no korju. De grappenmaker VAP, de man dat wan bereikt den doel, je begrijpt toch? Daarom mek de mij kwanga initiatief wet. Zij de mek de man kwanga initiatief wet
fu brokopondo ku mek so ston oso gides mana brokopondo. Moro belangrijk staan def doen na kon to look fa koers. Op overschot aan US maar toch ka koers ga lok toe. Esu betag na vragen aanbod van US maar nu adalay ga lok toe. Je begrijpt toch skat so no de moro maar alasane diri to pad dry. Moro belangrijk staan de RFP. At sa de man dat sa de grappen maken PAP chako. Pura sanda tapata framino kori en voorzitter en assemblee. Yusref wan werken mee pura man. Dry wanu para boto. Je begrijpt? Te yu mati barbay bro biggen nat few. Te denk mo pa Belfort. De mo look wan model voor you ook toe. Le voorzitter. Je begrijpt toch? Want anotak de mo pour Belfort na hier abob de mo pour in a systeem. Hier abob bena de mo duk op pour in a system in a coalitie. Want atucha say set committee no sabi. Abon. Okay. En maar ook te Belfort, hè, bepaalde zaken mij vind van dat ik no amakan behandeld is aan die binnenshuis. Maar amane doe eigenlijk als ik Belfort ook toe, want je veranderen moest of niet? Met takanga Belfort ja, Belfort is een vast systeem de toch. Te yang pa inwa oso. Je begrijpt toch? Ime arkama ook toe je begrijpt toch? Want alasana alatu siya sande. Anotak kan in een papier moro je ouders. Dat tidet iwan tak na yula ekenar pa oso. Dus Belfort met takanga je ook toe. Minosaf if mina be you mi bo gebruik wijsheid ook toe Belfort tak arkenopori. Mi mek bepaalde fout ko herstelling. Je begrijpt toch? If mi be de Belfort mi no tak dat amam do. Maar if mi be de Belfort mi bo tak bel en fori tak fori. Akrosino prit bigi ko herstellen, je begrijpt toch? Mi mek bepaalde fout bepaalde samino ben chako ina iter. Sana probleem ook toe. Mek ishi Belfort na abdekking. Omdat bepaalde termen sansama taki dat ama mek abo play schade. Je begrijpt? If ama be bombel en tramang, maar ine bombeli oso, dat ama bo aba rug dekke maar. Fa ama bigi bombel abo. Dat ik denk ama na rug dekke more, je begrijpt toch? Maar mi be de meneer Belfort, mi bo tek mi telefoon. Je begrijpt? Dan Belfort tak fori, mi mek bepaalde fout, ko herstelling. Kom no tek senya wisi, want mi no bo tek senya wisi. Want au hebi fama mo pe na parlement. Mo wan tek kik tapa maar isa fa system de. Dat mi persoonlijk etakang belly, no tek senya wisi, ano lat ete. No inong mo pe yuna parlementariër ete. Teki telefoon i Belfort tak fori, mi shimi fout. Ko herstelling. Ko no luko samsa ma ko setting. E mal den tramay tak wo setting. Maar mi stak de man om setting. Dan mi botak fori ko setting. Oké, maar toch mi want abrawantra onderwerp voor Sugwe. Toejari regering Santoki Brunswijk ba. Zij vindt dat de man doet ja kondre. Luko, ano mi takiere. Mi ere sam en minister en financiën taki. Tak de schulden de man e pai. If de man pai de schulden, dat de man oma pai wuro komen. Dat mi vind tak chano ontwikkelen kwa luko. If mi libin wa oso, dat ine pai den pai man. Dan asuma mi libi tok. Dat li for uno be pura atra president. Want wins fasan be go de ma be takia ama ilen money pai man. Maar say de mek une pai den schulden. Maar dat zou je doen aan money. We take money na volk, dat zou je doen aan money. Hier die we bonum en een presidentiële commissie. Presidentiële commissie die Lucas na om een minister je bonum, maar dan gewoon je kan wat trane begrijpt toch? Je benadeel afvolk. Mina onvoldoende mi bogi de man. En dan sabo dat onvoldoende. Mim gide man een cijfer. Mi bogi de man 2,3 mi bogi de man. So diep. Ja toch, on dat san. In luko die Yukon a euro a US koers bij de 7. Douane koers bij de 7,20. Je begrijpt? Die Yukon evalueer amoni snel mek wan tuma 3 miljardair. Ja toch, dan mi luko ta money de evalueer suma no sabi. Te amoni de evalueer dat wan tak de grote boys na miljardair, de mij maar bij de miljonair, dat je 3 miljardair. Dat de pinas mij komen op pina. Want alles aan kon dire. Zij de mek te de mij de evalueer amoni. De bedrijven nee klagen. De man nee klagen toch.
na soso pina man wai klaar tak alasani hi. Ja toch? Maar zij mek te man vindt ik adalam sakare mij vindt ik ja oudja schade ga economie. Ja toch? Anomi taki na mere presidents vindt tak if akurs musaka a economie normaal voor de want a economie oudja schade ga economie. Anomi. Maar dat op wel de man is. Nou dan met ik bijvoorbeeld if je hebt $100,000. $100,000. Goed dat tapa koers voor 27. $100,000. Dan mi denk abom de 100,000 am denk am kon maar abom de 700,000 SRD. Ja, precies. Je begrijpt? Maar die de maar die valuer you sabi ab $100,000. Die de maar die valuer a money, da money fio zonder you shweti toch? Zonder you shweti, daar komt 2.100.000 SRD. In notre miljonair? Ja. Ja. Ja toch, anomi taki toch, if a money bij de 1 op 7. $100,000. Bekon 720.000 SRD. Maar nu idee valuera money komt op 21. Dat toont taki, zonder mi shweti. A money kring, mi kan pay euro komang. Je begrijpt dat met taki terema die valuera money, dat de massa op de biggest bedrijf. Dat je maar overschot aan SRD voor pay euro komang. Pe mi bo pay euro komang kan je 5 jaar, mi aba me voor dubbel amoni payen kan je bijna 15 jaar. Daarom ik dat money die valuer no a godo man klagen. Na minanga yuan sanasan. Ala ne pchingwagi sabe de $5. De mai openen prijs ook toe. Wap chingfes nu na bijna $10. Je begrijpt minanga yo me mon euro ko. $10 nu voor wap chingfes. Na 200 zoveel dus SRD. Je begrijpt helemaal, dus daarom ik misref taki. Omoro fara, je misref taki 2 jaar de man ikba, wa bete 3 jaar. Ik denk dat ik het. Allemaal normaal redden, je begrijpt toch? Allemaal normaal redden. Want lukote is ik misref daar bijna, je bent tak liever no gadatra, liever mi de daar oso, je begrijpt toch? Want wie si gadatra no fen yepi. De mij schreef een recept gay na pai. Na money na bitok daarom je gadatra to ya bakarta toch. Dat im go pai plus ti go de matak adres de waarvan adres die ade mana pai de mij chef te tak na pai want de mij looking status tak inoma pai de matak anode. Je begrijpt toch? Dat na eersani. Oké, maar tot slot, want we tappen interview. Terug naar Belfort. De man no moest take a wet. Dat metaki ton na lefa metaki na de man. Mino ataka de trama metaka abop. Je begrijpt toch? Want abop na you effort die you effort vertegenwoordig de man tapa strategie. Je begrijpt toch? Dat uno etaka you baka, uno sa stem pot Belfort. Taki, hoe gebruiken wij het? Unde abopper sandina parlement, Edgar Sampi, Canapé, Huur, Jordan, Marinus B. Hoe gebruiken wij het? Want ik heb kennis maar via wijsheid als zomaar. Wijsheid trangamoro kennis. Want ik kan $1 miljoen mama no sap sam douane mami aba wijsheid. A $1 miljoen fos akwe mi anu mi sap samim douane. Dat me actie uno voor gebruiken wijsheid. Uno abopper. Je begrijpt? Want PAP in een voordeel ook er. Ten op voor Belfort in het parlement. Na in PAP voordeel ook want dat want aki. De man verswak uno. De man verswak askagrif abop. En dat de man want de man verswak you. Dan no man no de man no man nya fa in het parlement. Na Belfort no nya fa in het parlement. Dat me actie uno lek abopper. Hoe gebruik wat je wijsheid. Je begrijpt toch? Vos u teka a wet. U karwan vergadering na u achterband. Arkisa achterband otaki. Vos u go teka besluit. Want uno sa di na parlement. De 51 man. Ano uno pot Belfort dape. Is meer dan 3000 sma stemt op Belfort. Dat 51 man no kan bepaal voor Belfort in het parlement. Dat mi want taka nga abop fori. Hoor wan vergadering even na u achterband even. Takatori over Belfort, mek Belfort kong, mek unuslef takanga Belfort, mek amadrai anu paraboto, mek uslef drai anu paraboto. Da isref takasa nogo ma, if we pour Belfort in a parlement, aparte o leiskade, mino koru. Want dat vertrouwen no demoro tutok. Want je pot wan man fi da pere mai pura man. Thanks voor het interview.
Patrick? Power. Ja. En heel wat mensen zijn het eens. Heel wat mensen zijn het eens met hem. En we hebben nog iemand hier met wie we kunnen praten. Want we zijn aan de Jodenbreestraat, dus we hebben nog verschillende man. Faf you, brada. Ai, me dei een basie, jong. Ai, love. 2 jaar regering Santoki Brunswijk. 25 kondri draai. Boy, motei ele kera, ane goera. Metei agel kane wakaera. Alasane diri, sabitok. Mino man begrijp de man, de man behoort akkoord 7. Tangan no samsi. Akkoord sekeren bakera, de man tekwan douane wet baka. San 22, dus no alasane diri. De man put 50% baka in ABS. Dus we deden een film. Ja. Maar ik ben verwacht dat Kabogo zo? Nee, toch, de man belooft van Losani, want alles ging om meneer Bouterse weg te sturen. De man doing, en dan eigenlijk de man na beleid man. De man heeft jaren wakalik van de man bij beloven volk. Sana Libija na Jodenbreestraat. Van je ervaring naar een moeilijke economische situatie. Van je ervaring, ja. Dus ik denk dat jana hoor je before die klant is shooter slijm, fikei nyawan doni, want de cambio zo lezen hier moro stratis refi. Maar is dat va vertrouwen de, dus mij brief inunu, hoe de ommejaar ja une danga fraudeafdeling. Dus dat waardoor we abu klanti, we lenen money toe, zo we overleven. Ja. Maar in ieder geval, lanti moet draai anu paraboto. Je tak dat? Ja man, zeker man. Maar dus, met our idee, dat de regering is focust op olie. 2025, dus dan in bereken de mau rise op. We sa unu toe. Sabi toch, de mau fen boomvoer inkomsten bronnen money. Maar tanga sa baka verkiezen a 2 jaar dus we de. Ja, sana ibosko pugilanti. Boy, de mau chare wakayara en agelek meer wan sanif mi Belfort dape. Dus meer wan loburia lek de mau pura man. En mi hoop de man pura mayara. Wana volk potaman dape. Dus de man manga mi Belfort de. Sabi toch, mi bede NDP maar te Belfort te taki. Alam misko poke pofel. Amay tag giden strati man. Sabi toch en amay tag de waarheid. En asan dat e bronde man toch. Maar even ben gaan regering van cijfer. 2 jaar. Zo'n cijfer die bogi de man. Boy me giden man 5 met tegi en wan boendek 5 toe. Want de man swaki. Ay. Omdat luku wan chimoni de go te kong ABSD SAS oli. Sabi toch. Waardoor agelik na de may chare waka. Maar de man e chare waka de man go ta Israel go opo ambassade. So Umar, pe bom mga wayer sa bom metroe alasot sani. Una no ang fordila de mandat. Komes may sikinde sikaneusa. Mek de man bigel ko de sandati. Isa bomen lanti karta ino man feni sa we man struggle. Sabi tok trama besuang de may dede. Lukup chimboto opo price las baka. Des mamus abra. Mek de man lukup bolang rek saira, 5 megi de man. Okay. Ik dank je. I love you man. Big up. En zo hebben wij dus dan dit ook gedaan hier aan de Jodenbreestraat. Nou, een drukte van je wel. Hier mensen komen en gaan. En er wordt van alles geslingerd hier. Maar goed, we zullen bepaalde zaken niet in de ether brengen. Maar goed, we gaan eruit. Voor wat deze aflevering van de nieuwe politiek betreft. We moeten Belfort nog interviewen voor vandaag. We kijken als we dat halen. Dan brengen wij Belfort nog in de uitzending over de initiatiefwet die behandeld moet worden in het parlement. Er is 1 juni ingediend door onder andere de heer Assis Gayadin, mevrouw Geneviève Jordan geloof ik zo. En nog iemand, hou me ten goede. En Belfort vindt dat die wet komt om hem dus dan uit het parlement te krijgen. We blijven het volgen. Mede namens Damian Boerne, ik ben Gerald Harderwijk. Roberto Omskerk is de man achter de camera. Goeiedag. Embisabo, mi bebo hidi wata, di postingi bo kopondo nande, chago twe ase. Embisabo. Mamundu, mi bay achali, te mi pakisei, fade gans embefu, kuleku, chao ko chudi adede, udi wata hedi. Achali. Embisabo, mi bebo di wata pu pakiki, boslanti, new lombe, kaski ki kapasike, chago twe ase.
Embisabo, mi bebo hi di wata, mi singi de pepe kaknya. Embisabo, make we a procopondo. Make we a procopondo. Hey, brocomi ati ai bushi, procopondo. Es un Strana man me karuala ukona wang Yiwa epi anu Na brokopondo Make we bondru kona wang Kotuanu kona wang Embegi ki strana Tulibaka Desember fui singi Não asonde o de nascer caete. No renda, o se musu duen. Boko pondo da o da boko pondo. O woko é o happy o egi sembe. Alasamedu na kimi kondre. Strana yo tami nombro. Yeah, strana yo nami nombro. Atoris no asaritori Osonang walo sani pori Me denki de te sambe gwa tap sei Bokar tap sei no fo atrako Le strana nge fire You nap de na mi sei fuka firpeng Mi sune mi tala de you a feeling Beki we pondo tide Langa wanu ye pi konde Udazaro Langa wanu ye pi konde De president zit winst, dus eigenlijk na greedy chanoto mada. Vraag ik me af sa ustukagi. Burgers in da uneseki, we fugami. Strana mana unomu setting. Anotu big dus makandra fetting. Makandra usawi na feti, want if na pramisi we wachti, nooit sane seti. Alles van de water, ja we kunnen niet naar school. Ik kan niet naar het werk, hoe verdien ik nu mijn brood? Op mijn eigen erf moet ik varen met de boot. Ik wil het niet eens zeggen, maar ik zweer we zijn in nood. Het water was niet hoger, we kunnen het niet peilen. Water in mijn osso, ja we kunnen het niet dweilen. We kunnen wel verhuizen, maar waar gaan we blijven? Je kan me iets aanbieden, maar het liefst wil ik mijn eigen. Pika uno ma lipso, baregi de make the first time. Uno ma lipso, wat trek na osa pewetang. Uno ma lipso, de kier de gronyang sa umnyang en aget lek de massa musete en spang. Uno ma lipso, baregi de make the first time. Uno ma lipso, mita wat trek na osa pewetang. Uno ma lipso, de kier de gronyang sa umnyang en aget lek de massa musete en spang. So we live, so we live, so we live, denk je nou, G-Dog. We were this masking, Biggie Wang middelmatig nangap ching. Terwijl u daar foto ja so edringi wing. Brok op de deen wat rama wa one family. Wa one family. Kono lip des maso, ko do sani. Ko sor de wan tori, ko sor da lobby. Ko sor den stak, a kondre jana lobby. Mekar sarnang, voor ondersteunen APDC. Maar voor zijde, if you action strefi, aan ontwikkeling sarnang, want boe ontwikkeling, wins hoe abuamtje stagnatie no. Maar aan ontwikkeling voor sarnang, if you look in naar attractie konder in een regio, dat sarnang bij de op de konder zijn we gaan visie. Boem voor sma en vergeten, voor luko,
pe abon mopo. As tu dam sa kong na sungu usungu desma presi, usungu desma nangale obia, usungu desma nangale krawan voeding. En na energie dat no met jara bon ontwikkeling. Maar kono luku dat die kono luku dat des massa yep akonden al die tijd. Dan no to no do, dat onderlijk sarnaman. Kutuan sanbaka.